Na een hele mooie 8 jaar is het dier met de Spar. In Damwoudt kun je ook van 6 november al net meer te plakken bij de buurtsupermarkt. Als het uiteindelijk financieel net uitkent, dan moeten we op een gegeven moment ook de realiteit onderhegen zijn. En dan is het een heel pijnlijk besluit en dat had echt wel wat traantjes kosten. Zeker toen we het de meesten moesten vertellen, dan is het zo. Ondernemer Erik Kompeer begon 15 november 2017 met de Spar in het dorp. Ja, 8 jaar lang hebben we echt een ontiegelijke leuke tijd gehad. We hebben een hele grote leuke dingen die in mij de meenschap en daar zorgen we op waarom. De meeste hier zijn echt geweldig en ik ben blij met alle klanten geweest. Ze hebben ons eigenlijk mogelijk maken en daar ben ik zeer dankbaar voor. De komende weken wordt er nog wel vraag gebracht, zodat mensen om de laatste data nog wat keerpje kennen. 13, 14 en 15 november is het leegverkeer speciaal voor de voedselbank. We kregen elke dag dan nog wel gewoon vrachten. Alleen nog, inderdaad, het zoveelste soortje pindakaas zal er net tussen zitten. Maar we zwaren tot aan de laatste dag voor de mogelijkheid. En we hopen dat de klanten ons helpen met een hele mooie gebaar richting de voedselbank. En een hele mooie afsluiting dat we de winkel leeg gaan. Op 15 november om 6 uur sluit de door van de Spar in Damwoudt definitief.